It's just a moment, it's just for you and I. The music they're playing for us all night. Just one look at you, into your eyes, feels like magic, makes it alright. As time goes by, as it flies, it passes by, for you and I. Keeping our dreams alive. Just come on, hold me tight. Be mine tonight. Feel the love I have inside. As time goes by, as it flies, it passes by. For you and I am crying. Where that bling. Scholten was dat, live in Aan Tafel I Cry. Bauke komt er nog heel even bij. En u opgelet, want hij gaat dus spelen aankomend paasweekend, zondag 8 en maandag 9 april, in de Galgenwaard in Utrecht in Partycentrum No. 4 met zijn Return to Las Vegas show. Er is van alles te doen. Hij gaat zingen, Peter Douglas gaat optreden, de Nederlandse Frank Sinatra. Er is een 70s en 80s band. U maakt een kans op een reis naar Las Vegas. Nou, kortom, dat zijn leuke reis naar Las Vegas en een optreden van Celine Dion. Oh ja, ook nog even belangrijk. Moet je daaraan wat je allemaal moet doen om een kaartje te verkopen. Ja. 09-096-93-1-93-1. U mag zelf uitmaken welke dag. Dus 09-096-93-1-93-1. Ik heb nog drie korte vragen. Vraag 1. Hoe klinkt Tom Jones? Nou, maar dan kan ik heel lang doorgaan. Goed. Maar hoe klinkt die? Ja, heel goed. Heel goed? Heel goed, dat kan ik niet nadoen. Oké, okay, goed. Dan de tweede vraag, dat is niet zo'n leuke vraag. Wat vind jij het minst mooie liedje van Elvis? Het minst mooie liedje? Ja. Ongetwijfeld zullen er minst mooie liedjes zijn, maar
liedjes die ik van Elvis ken, die vind ik leuk. En... Er is niet één mindere waarvan ik denk, ah, mooi. Er zijn natuurlijk wel eens liedjes die ik doorschip, maar... Welke zijn dat? Ja, ik weet het eigenlijk niet. Ik weet het eigenlijk niet zo goed. Ik ken alleen maar de goede liedjes. Oké, doe dan maar. Het allermooiste top 100 liedje van Elvis. Een liedje wat ik heel speciaal vind, en het was eigenlijk... De eerste kennismaking met de muziek van Elvis, waardoor ik dus eigenlijk wel gepakt werd. En dat was dus het liedje If I Can Dream. En dat heb ik ook in Ahoy gezongen. Hoe gaat dat? Wat ik herinner me? If I Can Dream, wat... There must be a light burning brighter somewhere. Goed zo, krijgt u kaart. Got to be birds flying higher in the sky. More blue. Het is een gospelliedje en het was een liedje wat dus eigenlijk een speciaal gevoel voor hem was. Omdat hij zong het, omdat in die tijd werd net Martin Luther King vermoord. Nog een keer, sorry. Kennedy werd net vermoord. En ja, er zit toch een soort speciaal gevoel dan achter. En een soort emotie waarmee hij het zingt. En ik heb zelf ook dat liedje gezongen in Ahoy. En dan is het voor mij ook een speciale emotie. Ja. Dus zo'n liedje zing je niet overal. Nee. Ergens of... Oké, okay. Ik vond het hartstikke leuk dat je was, jongen. Dankjewel voor je komst. Ja, heel veel plezier in We nemen nog even contact op de kaart en familie, hoor. U succes met Ben. Dankjewel, Bauk. Ja, die hoor. Goed, jongen. Mooi stem, hoor. Voor de kaartjes, hè. Ja, en de telefoon nog een keer. Ja, er zit nog kaartjes met de sfeer. Ja, ik word een beetje geknipperd, zie je? Ja. Ja, ik ben wel allemaal. Ja,